Bless the Lord, oh my soul. Oh my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. You're rich in love and You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Everybody say, oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. Everybody say, 10,000 years and then forevermore. Everybody say it together. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship Your holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Oh, my soul, worship His holy name. Sing like never before. No, my soul, I worship Your holy name. Lord, I worship Your holy name. I worship
Test, test. Echte liefde bestaat wel. Echte liefde is niet snel. Sorry, andere gitaar. Echte liefde bestaat wel. Echte liefde is niet snel. Kunnen jullie me niet begeleiden? Dan doe ik niet de gitaar, want ik vind het een beetje lastig. Want ik ken deze gitaar niet. Ja. Echte liefde bestaat wel. Echte liefde is niet snel. Echte liefde is geduldig. Echte liefde is nooit fel. Echte liefde is betrouwbaar. Echte liefde is veel vreugd. Echte liefde is compassie. Echte liefde een goede. Laat mij spelen op mijn gitaar. Laat mij mijn muziek. Wat je ook doet,
maakt muziek. Nog één stukje. Echte liefde. Nou, ik heb nog een stukje. Nee, ik heb nog een stukje. Dan denk ik zo. Echte liefde is liefde alleen. Echte liefde vergaat niet. Echte liefde is gegeven. Echte liefde heeft graag lief. Thank you for this opportunity. I'm gonna sing the song The Goodness of God because we only. Oh yeah, okay. This is a song. It's called Goodness of God, but we're gonna song this. We're gonna sing this song in the Dutch. Ik hou van u. Uw genade bij mijn dagen, dag en dag, in de palm van uw hand. Van de morgen tot de avond, zich geen slapen. Jij is tijd van de goedheid van God. En al mijn leven ben in uw hand. Al in mijn leven ben goed, zo goed. Zo je de man mijn gever, zing ik steeds van de goedheid van God. Wie zag je staan? Leid de man door alle dalen. Was dichtbij in mijn donkerste nacht. En ik ken u als ader, ik ken u als een vriend. Ik leef u in de goedheid van God. Al het mijn leven ben u ogen. Al het mijn leven ben u goed, zo goed. Zodat u adem mijn gever, zing ik steeds in de goedheid van God. Uw goed is stepping by, is taken up by mij. Uw geest is altijd bij me, is taken up by mij. Heel mijn hart en ziel en ik voor u neer, ik geef u alles eer. Uw goed is altijd bij me, dan en ik hart bij mij. Singing al heel mijn leven. Al heel mijn leven ben u trouw. Al heel mijn leven ben u goed, zo goed.
van de goeieheid van haar. Zie ik steeds van de goeieheid van haar. Zing ik steeds van de goeieheid van Shalom, goedemiddag. Bisa diturunin sedikit? Atau pegang aja? Wat heerlijk. Nou, goedemiddag. Van harte welkom bij onze dienst Hagios Internationaal Zutphen. Vandaag wordt begeleid door Paul zelf. Ik wens u allen een gezegende dienst toe. We gaan onze Heer groot maken. We gaan Hem aanbidden. We gaan zingen. We gaan prijzen. Dus Heer, welkom. We zijn klaar voor. Nou, fijne dienst. Halleluja. Oké, shalom. Shalom. Ja, elke dag ervaren wij hoe goed onze God is. Amen. Soms zijn wij niet altijd trouw, maar Hij is altijd trouw. Amen. Amen. Halleluja. Wij willen God aanbidden, omdat Hij ons elke dag zo goed is gewenst. Amen. Amen. Halleluja. Jezus overwinner. Halleluja, Jesus. Where over sky, world all is new. Want to be fried and give flavor. Elke stom verstil door de klank van uw stem. Alles bouwt voor koning Jezus. Halleluja. U bent de Heer die voor ons altijd. U bent de weg, yes, Jezus, van overwinning. Elke vijand vlucht, ieder bolwerk valt neer. Naam boven alle namen, hoogste Heer. Voor uw Heer, halleluja. Is de heerschappij, uw troon staat onwankelbaar. Ongegeven aardekracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. De duisternis ligt op door u. Halleluja. De duisternis, yes Lord, ligt op door u. amen. De duivel is door u verslagen. Dan waar is je macht? Waar is je prikkel gebleven? Jezus leeft en ik zal leven. Amen. Woo! Schepping niet. Is uw heerschappij,
ever naar de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwint forever. Forever is uw heerschappij. De troon staat onwankelbaar. Hongen ever naar de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Wij roepen onze Jezus naam. Amen. Naam boven alle namen. Halleluja. Jezus. Wij samen zingen. Naam boven alle namen. Ja, Jezus. Naam boven alle namen. Yes, Lord. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Yes. Naam boven alle namen. Naam boven alle namen. Ja. Naam boven alle namen. Woo, yes, Jesus. Naam boven alle namen. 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 Forever. Woo! Forever. Ja, Lord. Uw troon staat Onwankelbaar. Honger ever naar de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Forever. Halleluja. Forever. Is heerschappij. Uw troon staat onwankelbaar. Yes. Honger ever naar de kracht ligt in uw grote naam. Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Nog een keer, Jezus overwinnaar. Jezus overwinnaar. Woo! Yes, Lord. Amen. Hallelujah. Wij zijn hier prijzen uw grote naam. Amen. Hallelujah. Woo. Wij kunnen dansen, ja? Zingen en dansen, oké? Voor onze Heer Jezus. Woo! Heer, ik prijs uw grote naam. Heel mijn hart wil ik u geven, want u bent de weg gegaan, die mijn redding bracht en leven. U telde, Heer, u telde neer van uw troon, om mensen zijn van de stal naar het kruis. Door u mijn pijn, van het kruis naar het graf. uit het graf opgestaan. Heer, ik prijs uw grote naam. Heer, ik prijs uw grote naam. Heel mijn hart wil ik u geven. Halleluja, want u bent de weg gegaan, die mijn redding bracht en leven.
opgestaan. Heer, ik prijs uw grote naam. U daalde neer. U daalde neer van de troon om mensen zijn van de zaal naar het kruis. Roep u mijn pijn van de kruis naar de graf, uit de graf in opgestaan. Heer, ik prijs uw U daalde grote neer. Nog een keer. naam. Woe! U daalde neer van de troon om mensen zijn van de zaal naar het kruis. Droeg u mijn pijn van de kruis naar de graf, Uit het graf weer opgestaan. Heer, ik prijs uw grote naam. De grote naam. Heer, ik prijs uw grote naam. Heer, ik prijs uw grote naam. Woe! grote naam. Woe! Aku apa nih? Okay. What a beautiful name. Okay. Hallelujah, Jesus. Haleluya. God ways and my way, Hij zelf geen uitkom ziet. Langs wegen die geen mens bedenkt, maakt Hij mijn zijn wil bekend. Hij heeft elke dag nieuwe liefde, nieuwe kracht. Als ik mijn hand in zijn hand leg, wijst Hij mij de weg. Wijst Hij mij de weg. God wijst mij een weg. God wijst mij een weg. Als ik zelf geen uitkomst zie. Lang wegen die geen mens bedenkt, maakt Hij mijn weg veel bekend. Hij geeft elke dag nieuwe liefde, nieuwe kracht. Als ik mijn hand in zijn hand leg, wijst Hij mij de weg. Hij wijst mij de weg. Al moet ik door de wildernis, Hij leidt mij. Hij doet mij een rivier in de woestijn. Alles zal ooit vergaan. Alles zal ooit vergaan, Maar zijn liefde blijft bestaan. En Hij maakt iets heel nieuws vandaag. God wijst mij een weg. God wijst mij een weg. Als ik zelf in uitkomst zie. Langs wegen die geen mens bedenkt, maakt Hij mijn weg veel bekend. Hij geeft elke dag nieuwe liefde, nieuwe kracht. Als ik mijn hand in zijn hand leg, wijst Hij mij de weg. Wijst Hij mij de weg. In de morning, in de wilderness, Hij leidt mij. Hij doet mij een rivier in de woestijn. Alles zal ooit vergaan, maar zijn liefde blijft bestaan. Hij maakt iets heel nieuws vandaag. God wijst mij een weg, als ik zelf geen uitkomst zie. Langs wegen die geen mens bekent, maakt Hij mij zijn wil bekend. Hij geeft elke dag nieuwe liefde, nieuwe kracht.
time in zijn hand legt, wijst hij mij de weg, wijst hij mij de weg. Halleluja. Amen. Woo. Niet doorkracht naar geween. Amen. Woo. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. We stand up, ja? De wapens die wij dragen, ja. De wapens die wij dragen zijn niet van de wereld, maar machtig door God, machtig door God. De krachten zijn genade en de krachten zijn liefde, zijn groter altijd, groter altijd. Aanbid nu in eenheid, Jezus de Heer. Hij geeft door zijn woord overwinning dat weet niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. De wapens die wij dragen zijn niet van de wereld, maar machtig door God, machtig door God. De krachten in genade en de krachten in liefde zijn groter altijd, groter altijd. Aanbid nu in eenheid, Jezus de Heer. Hij geeft door zijn woord overwinning steeds weer. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Niet door kracht, nog geweld, maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Maar door mijn Jezus spreekt de Heer. Halleluja. Okay. Hallelujah, Jesus. What a beautiful name. You were the Word at the beginning, one with God, the Lord Most High. Your hidden glory in creation, now revealed in you, oh Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. You didn't want heaven without us, so Jesus, you brought heaven down. My sin was great, my sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King.
hold my fast. How my fast. In uw sterke hand. Verberg mij nu nog een keer. Verberg mij. Yes. On the vleugels heen. Houd mij vast in uw sterke hand. Als de oceaan haar krachten toont, zweef ik met uw hoog boven de storm. Vader, u bent sterker dan de dood. En word ik stil, u bent als de oceaan. Als de oceaan haar krachten toont, zweef ik met u hoog boven de storm. Vader, u bent sterker dan de dood. Dan word ik stil, u bent mijn hoop. Nu de vrouwen mag dit zingen, oké, samen? Halleluja. Verberg mij nu onder uw vleugels heen. Halleluja. Houd mij vast. Amen. In uw sterke hand. Nog een keer, ja? Vrouwen. Vleugels heen. Halleluja. Als de oceaan haar krachten toont, zweef ik met uw hoog boven de storm. Vader, u bent sterker dan de vloed. Dan word ik stil, u bent mijn hoop. Als de oceaan haar krachten toont, zweef ik met uw hoog boven de storm. Vader, u bent sterker dan de dood. Dan word ik stil, u bent mijn hoop. Dan word ik stil, u bent mijn hoop. Dan word ik stil, u bent mijn hoop. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise
your name. Oh, thank you, Jesus. Jesus, Jesus, thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Thank you, Jesus. Oh, Jesus, Jesus, thank you, Jesus. That I could live today. Forever I will praise your name. Forever I will praise. Mana dia? Oh, haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesus, semua sama-sama teriak, Yesus, Yesus, Yesus. Sama sing Yesus, sama singan Yesus, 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 Yesus. Yesus,
biarlah rema dari sorga penuhi hati, pikiran, dan hidup kita. Laat de rema vanuit de hemel onze harten, onze Halleluja. gedachten, onze zielen vervullen. Luar biasa. Shalom, selamat sore semuanya. Goedemiddag iedereen. Saya sudah siapkan dalam bahasa Belanda, tapi iPad-nya ketinggalan satu, jadi saya terpaksa pakai bahasa Indonesia dan pesan malam ini supaya sangat jelas terdengar. Oorspronkelijk heb ik een Nederlandse preek voorbereid, alleen ik heb mijn iPad thuis gelaten, dus nu heb ik hem in het Nederlands staan. Maar ik zal hem in het Indonesisch spreken, zodat het zo duidelijk mogelijk wordt. Bait suci ketiga. De derde tempel. Bait suci ketiga, luar biasa ya, bait suci ketiga. De derde tempel, geweldig hè? 90% orang Kristen di dunia mengira bahwa orang Yahudi akan membuat bait suci yang ketiga. 90% van alle christenen in de wereld denken dat de Joden een derde tempel willen bouwen. Ya, 90% orang Kristen di dunia, bahkan banyak sekali orang-orang di dunia yang tidak beragama, yang ateis, menuduh orang Yahudi akan menghancurkan Masjid Al-Aqsa untuk membangun bait suci yang ketiga. Niet alleen 90% van christenen, maar ook niet-gelovigen verdenken dat de Joden een derde tempel zullen bouwen. Dan Om Al-Aqsa te tuduhan ini vernietigen. sangat jahat. En deze verdenking is erg kwaad. Sehingga orang-orang Yahudi dibenci di seluruh dunia karena dituduh merusak, mengganggu toleransi umat beragama, dan semena-mena menghancurkan Masjid Al-Aqsa demi membangun bait sucinya. En daarom worden Joden overal in de wereld op gehaat. Ze worden verdacht om Al-Aqsa, de tempel van de moslims, te vernietigen om deze tempel te bouwen. Dan isu ini dipakai oleh orang-orang Islam untuk menyerukan kepada orang-orang Islam di seluruh dunia untuk menghancurkan orang Yahudi. En deze verdenking wordt gebruikt door veel moslims om moslims in de hele wereld de Joden te laten haten. Tapi kita akan buka dulu Alkitab kita di dalam Wahyu 11 We zullen in ayat 1, 2, 3, dan 4. Ayat 1, 2, 3 ya. We zullen onze Bijbels openen in Openbaringen 11, vers 1, 2, dan 3. 1, 2 en 3. Kamu langsung baca aja, kita akan baca di dalam, mana nih, oh enggak ada bahasa Belandanya. Oke ini, 1, 2, dan 3 ya, nanti saya papa kasih ini dulu. 1, 2, dan 3. Ja. Dus de openbaring van Johannes 11, vers 1, 2 en 3 staat er. En mij werd een riets gegeven, een staaf gelijk met de woorden. Sta op en meet de tempel Gods en het altaar en hen die daarin aanbidden. Maar laat de voorhof die buiten de tempel is, erbuiten. En meet die niet, want hij is aan de heidenen gegeven. En zij zullen de heilige stad vertreden, 42 maanden lang. En ik zal mijn 2 getuigen last geven om met een zak bekleed te profeteren, 1260 dagen lang. Tes, echonya dimatikan bisa nggak efeknya? Sama yang punya Kaira pecah nih, kalau Kaira pakein aja deh, pecah punyamu. Nggak apa-apa, nanti besarin aja ini. Karena punyamu pecah, ini aja pakai ini lalu dibesarin. Coba. Yes. Even proberen. Di dalam Wahyu 11 ayat 1, 2, dan 3, Yohanes mendapat penglihatan di Patmos untuk mengukur bagian luar halaman bait suci. In deze vers, in de openbaring van Johannes 11, hij moest de buitenkant van de tempel meten. De metingen van de buitenkant. Bisa? Saya tunjukkan bagian luar, bagian dalam. Kemarin kami ada di bait suci. Ik zal je laten zien de buitenkant. Want daar waren wij. Minggu kemarin kita ada di situ. Bekas bait suci. Vorige week waren we daar. Het was voormalig een tempel geweest. Di bawah kubah emas ini ada beberapa lapis
tanah dan lapisan bangunan. Di paling bawah adalah fondasi dasar ruang maha suci, Holy of Holy. Onder deze koepel staat er de heilige van heiligen. Ya. Nah, di atas ruangan bait suci itu dibangunlah kubah emas. En boven die kamer van de heilige der heiligen is een koepel gebouwd. Bangunan ini disebut Srin, bangunan suci, Srin. Dit gebouw werd een shrine genoemd. Tetapi shrine, tetapi bukan masjid. Maar het is geen moskee. Jadi tidak ada orang sembahyang di dalam sana. Dus niemand bidt in dit gebouw. Sayangnya, hanya 1 kali dalam 1 tahun imam orang Yahudi boleh masuk ke dalam ruang di bawah tanah itu. Helaas mag er maar 1 keer per jaar dat 1 heilige van de Joden daar binnen mogen. Dan anehnya, tidak ada orang Yahudi boleh ke tempat itu, tapi kami orang Cina boleh. En wat raar is, Joden mogen daar niet binnen, maar wij, Chinezen wel. Jadi ada polisi di situ jaga, gabungan polisi Arab dan Yahudi. Kalau dia Yahudi, dia nggak boleh masuk ke situ. Dus er staan er politie, Arabische polities en Joodse polities. En als er een Joodse man binnen wilt komen, dan wordt hij niet toegelaten. Dan sangat aneh sekali, En ya. het is Ada hartstikke raar. di seberang bangunan ini ada yang namanya Masjid Al-Aqsa. En tegenover dit gebouw was er een moskee, Al-Aqsa. Ya, kami juga ada di sana, kami foto di depannya. We hebben daarvoor ook een foto gemaakt. Sayang kita nggak bisa masuk ya, nggak boleh masuk. En daar helaas mogen wij niet binnen. Dan kita foto cukup di depan, di bangunan yang berwarna hitam. En we hebben genoeg, en het was genoeg Ja, om een foto te maken voor het gebouw. Een zwart gebouw was Sebentar, het. kita punya fotonya, sebenarnya saya tunjukkan karena itu sangat penting karena banyak sekali fitnahan kepada orang Yahudi. Nah, inilah Masjidil Al-Aqsa. Karena Ja. banyak fitnahan kepada orang Yahudi, ini penting. En dit is een hele belangrijke foto, omdat er veel... Ini dia. Fitnah apa? er zijn veel lasters tegen de Joden. Yang hitam ini di atas ini adalah kubah hitam Dit is een zwarte koepel dan ada kubah emas. en er is ook een gouden koepel. Ya, dan itu sangat penting sekali. Ada kubah hitam, ada kubah emas. Er is een zwarte koepel en een gouden koepel. Di bawah kubah emas ada fondasi bait suci. Onder het gouden koepel is er een... Fondasi van de tempel. ja, is er een basis van de tempel. Tapi kubah hitam ini adalah masjid yang katanya dibangun oleh Muhammad, Nabi Islam. Maar onder deze zwarte koepel staat er een tempel waarvan er wordt gezegd dat het door Mohammed is gemaakt. Nah, kemudian seluruh dunia memfitnah, mengatakan hal dusta tentang orang Yahudi, bahwa orang Yahudi akan menghancurkan ini. Maar door de hele wereld wordt er verdacht dat de Joden deze koepel, deze tempel dus willen vernietigen. Tetapi untuk membangun bait suci, orang Yahudi tidak perlu menghancurkan Masjid Al-Aqsa. Maar om een tempel te bouwen, de Joden hoeven Al-Aqsa helemaal niet te vernietigen. Ini adalah contoh miniatur Dit is een bait suci miniatuur di Museum Israel. Dit is een miniatuur van de tempel in het Museum van Israël. Ini dipegang begini supaya jangan goyang-goyang kabelnya. Nah, Masjid Al-Aqsa ada di bangunan yang merah itu, di luar bangunan yang merah. Het Al-Aqsa moskee, dat zit dus buiten in dat rode gebied. Sedangkan itulah bait suci yang sekarang menjadi kubah emas. En daar in het midden is de tempel waar het gouden koepel staat. Jadi ketika dikatakan ukurlah bait suci dan mesbah di dalamnya, Dus wanneer er wordt verteld om te meten, het grond daar buiten te meten. ini adalah bait suci dengan halaman dalam. Dit is het tempel met het binnenhof. Kelihatan nggak? Oh, enggak kelihatan ya. Oke, enggak kelihatan. Ini adalah bagian luarnya. Dit is het buitenhof. Ini adalah bagian luarnya. Dit, Ya, kanan kiri. Ini adalah bagian dalam.
En daar is het binnenhof. Di dalam bait suci, di dalam halaman dalam ada mesbah. Nah inilah halaman dalam. En in het binnenhof hebben ze een zogeheten mesbah. Halaman luar, halaman dalam. Het buitenhof en het binnenhof. Ukurlah halaman luar bait suci. Meet maar, Ukurlah halaman dalam dan mesbah orang-orang yang berdoa, tapi tinggalkan halaman luarnya. meet het binnenhof waar het mesbah zit, maar laat de buitenhof Karena achter. bagian luar akan diinjak-injak bangsa-bangsa lain 42 bulan lamanya. Maar omdat het buitenhof zal door verschillende volken opgestaan. Nah inilah Masjidil Al-Aqsa dibangun di halaman luar-luar. En dit is Al-Aqsa en het staatsgebouw in het buiten van het buitenhof. Jadi kalau orang Yahudi mau membangun bait suci di bekas kubah emas ini, maka dia tidak perlu menghancurkan Al-Aqsa. Dus Ya. als de Joden graag hier een tempel willen bouwen, waar het gouden koepel is, dan hoeven ze Al-Aqsa, de moskee, helemaal niet te vernietigen. Nah isu ini membuat perang di Israel. Maar hierdoor ontstaat er oorlog in Israël. Sejak tahun 1948 sampai dengan hari ini. Sinds 1908 tot met vandaag. Tapi negara-negara Arab sekarang mereka mengerti, oh untuk membangun bait suci tidak perlu menghancurkan Al-Aqsa. Maar veel Arabische landen begrijpen vandaag, om een tempel te bouwen hoeven ze het Al-Aqsa helemaal niet te vernietigen. Sehingga mereka sekarang berdamai dengan orang Yahudi. Dus nu hebben ze vrede met de Joden. Tetapi Iran tidak setuju. Iran tetap berkata, pasti suatu hari orang Yahudi akan menghancurkan Al-Aqsa. Maar Iran is het daar niet mee eens. Ze zeggen, op een dag zal het wel vernietigd worden. Tahukah saudara, inilah perang yang terjadi di Timur Tengah. En wist je dat dit de oorlog die plaatsvindt in het Midden-Oosten? Perang yang bodoh, Een hele domme oorlog. hanya karena satu masjid Al-Aqsa. Alleen door één moskee, Jadi Al-Aqsa. kalau Anda dengar banyak sekali propaganda di media, di televisi, di YouTube, di manapun Anda baca atau Dus dengar, als je veel propagandas meekrijgt op de internet, semua itu adalah upaya untuk mempertahankan Masjid Al-Aqsa dan kita orang-orang Eropa yang tidak mengerti ikut-ikut mengutuki orang Yahudi. en dat is maar een poging om Al-Aqsa te beschermen. En wij als Europese mensen die hier helemaal niks van begrijpen, gaan dan meedoen om de Joden te vervloeken. Pertanyaannya, apakah orang Yahudi ingin membangun bait suci? Maar de vraag is, willen de Joden dan daadwerkelijk een tempel bouwen? Bagi para pecinta Yahudi pasti ya kita mau bait suci ketiga. En voor de Jodenliefhebbers, zij willen dat graag. Di zaman Yesus ada orang Farisi dan ada orang Saduki. In de tijd van Jezus was er een Fariseeën en een Sadducee. Ya, siapa yang menyalibkan Yesus? Wie heeft Jezus gekruist? Wie, Esther? De Farisi, Mimi, Whitney, Uji, Sian, Kathy. Siapa yang menyalibkan Yesus? Wie heeft Jezus gekruist? Ide penyaliban Yesus adalah ide dari para imam, Het idee om Jezus te kruisen was het idee van the priest. priesters. Karena orang-orang Farisi banyak yang percaya kepada Yesus. Want veel Fariseërs geloofden in Jezus. Nikodemus, Yusuf Arimatea, Bijvoorbeeld. dan Paulus. Ya, Rasul Paulus adalah orang Farisi. Apostel Paulus was een Farisee. Tapi orang Saduki tidak mau dan tidak akan pernah percaya kepada Yesus. Maar de Sadduceërs, ze willen en ze zullen nooit in Jezus geloven. Karena orang Saduki tidak percaya kebangkitan orang mati. Omdat zij niet geloven in het opstaan van de doden. Dan di dalam Markus 12, Yesus menghardik orang Saduki, kamu sesat. En in Markus 12 zei Jezus tegen hen, jullie zijn verdwaald. Satu-satunya grup yang dikatakan sesat adalah orang Saduki.
De enige groep mensen die verdwaald werd genoemd was de Sadduceërs. Karena inti dari kedatangan Yesus adalah dia harus mati dan bangkit. Omdat het punt waarom Jezus in de wereld is gekomen is om dood te gaan en dan vervolgens weer op te staan. Dan orang Saduki bilang tidak ada kebangkitan orang mati. En zij zeiden dat het helemaal niet kan. Kalau hidup ini kita mati lalu selesai, Als onze levens eindigen en dan is het klaar, kayaknya mendingan kita bikin dosa aja yang banyak, yuk. dan kunnen wij toch beter meer zonde gaan plegen. Hah? Ja toh? Ja toh? Eén keer leven. Wat voor? Eén keer leven. Genieten leven. Ja, precies. Ja. Itu onze lust, onze, ja, maakt niet uit. Eén keer leven. Oké. Maar nee, we hebben de tweede leven. Dat is het probleem. Kita punya hidup kedua dan itu masalahnya. Kalau kita hidup cuma sekali, mari kita bersuka cita, pesta pora, puaskan hawa nafsu kita. Als wij maar 1 keer leven, laten we gewoon feesten. Laten we doen wat wij willen. Apakah itu membuat kita bahagia? Gaat het ons blij maken? Tetap tambah susah. Het gaat ons levens alleen maar Tapi moeilijker kita susah maken. kasih ke orang susahnya toh. Maar onze lasten die geven we aan andere Bagaimana mensen. cara ngasih susah ke orang? Hoe geven we onze lasten aan anderen? Bikin susah orang. Ja, maak andere mensen slecht toh. Door het moeilijker voor hen te maken. Ya, kalau kita lagi susah, lagi nggak punya uang, copet. Wanneer wij geen geld hebben, wanneer we helemaal niks hebben, kunnen we gewoon stelen. Atau kalau kita nggak punya uang, kita ngomelin orang lain. Of als we geen geld hebben, gaan we het iedereen's probleem maken. Kalau di Indonesia kita ada anjing, kita tendang tuh anjing tuh. In Indonesië, als we een hond hebben, dan strappen wij die hond juist. Gara-gara kita nggak punya uang, anjing di rumah kita tendang tuh. Omdat wij geen geld hebben, krijgt de hond er last van. Kalau kemarin ada imigran yang suka sembelihin angsa di danau. En laatst waren er een aantal immigranten die de eenden, de ganzen gingen snijden. Dia lapar, ada angsa di danau, dia ambil, dia sembelih. Omdat ze honger hadden, zagen ze ganzen bij het meer en dachten ze, laten we die gaan eten. Barbecue. Toh, kalau kita susah, kita nggak mau susah sendirian, kita ajak orang lain susah sama kita. Als wij het moeilijk hebben, wij willen niet in ons eentje het moeilijk hebben. Wij willen met z'n allen zijn. Siapa di sini kalau lagi susah dia omelin suaminya? Wie hier als ze Oh, nggak ada punya suami. wie hier als ze het moeilijk hebben, gaan Cuma hun dia man punya suami. confronteren. Aduh. Siapa di sini kalau susah, lalu dia suka omelin tetangganya? Wie hier als ze het moeilijk hebben, gaan ze boos worden op hun buren. Nah, kalau hidup kita mau dibangkitkan kembali, Als we graag willen dat onze levens weer kalau kita susah Komen jangan opstaan. ngomelin tetangga. als we het moeilijk hebben, dan moet je niet boos worden op je buren. Kalau kita susah, apa yang harus kita lakukan? Als we het moeilijk hebben, wat doen wij dan? Nyanyi, Zingen. thank you Jesus, Jesus best. Ya. Oh Jesus, Jesus, thank you Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Oh, thank you Jesus. Lord Jesus, Jesus, oh thank you Jesus, it's only by your grace that I could live today, forever I will praise. Susahnya masih enggak?
Hebben jullie nog steeds wat lasten? Masih. Het is er nog steeds. Ya, bang niet voor. De slecht nog daar staat. Ya. Yang jelek Ja. masih ada. Yang susah-susah masih ada, tenang saja. Apa yang berbeda? Wat is dan anders nu? Huh? Yang berbeda adalah sikap hati. Lalu apa yang berbeda? Het gedrag van je hart is veranderd. Maar wat is dan ook anders? Kita membangun aura, ambient, suasana positif. Wij maken een positieve sfeer wakker. Karena dunia ini dipenuhi dengan medan magnet. Omdat deze wereld is vol met magneet. Ya, positif, negatif. Veel Kalau positieve en kamu veel selalu negatieve. mengatakan yang negatif, maka yang negatif akan datang. Als je altijd iets negatiefs zegt, dan komen er alleen maar negatieve Katakan dingen. selalu hal yang positif, maka yang positif akan datang padamu. Maar als je Simpel. iets positiefs zegt, dan komen er alleen maar positieve naar je Tapi toe. lebih enak mana ngomong negatif atau positif? Wat is lekkerder? enak Positief ngomong te negatif. zeggen of iets negatiefs te zeggen? Nikmat ya, nikmat. Nikmat. Het voelt lekker om negatief Kita te maki-maki zijn. orang nikmat ya. Weh, dasar kelinci loh. Ya kan? Als je Kambing boos bent op hutan. iemand, Ayam dat jago. dat voelt veel lekkerder in je hart. Ya, dasar cacing tanah loh. Ya, Om enak iemand toh? uit te schelden. Het voelt Lekker lekker. toh? Hah? Lekker ya? Nee, zeker lekker Pak. Tetapi membangun sesuatu yang positif itu sangat sakit. Maar om iets positiefs op te bouwen, dat doet pijn. Ya, ada orang marah sama kita, kita bilang, aku ampuni kamu. Als iemand boos is op ons en we zeggen, ik vergeef je. Gampang ya? Het is makkelijk, hè? Gampang, Het is makkelijk, tapi nggak enak. maar het voelt niet lekker. Ja, makkelijk, maar niet lekker. Ja, niet makkelijk. Ik vergeef je, het is makkelijk, maar niet lekker. Maar als ik, I kill you, lekker. Maar dat is onmakkelijk. Sulit. Ketika kita benci orang itu sulit. Om iemand te haten is moeilijk. Ah, Mimi is daar, ik wil niet daar komen. Oh, Ja? nu sana, aku nggak mau ke situ. Ja, omdat Mimi hier komt, dan Muji komt niet. Ja toh? Moeilijk. Susah. Kalau lagi pergi ke Demur, Esther di sana lagi makan di Demur. Sian nggak mau datang. Ada Esther, kenapa nggak mau datang? Ada Esther. Aku als mau hij- makan enak, ada Esther nggak mau. Susah sendiri toh. Als Esther bij de muur eet, dan wil Sjaan ineens niet komen. Terwijl ze heel graag lekker wilt eten. Maar ik wil helemaal niet komen omdat Esther daar zit. Dat wil ik helemaal niet. Je maakt het alleen maar moeilijker voor jezelf om te leven. Je kan niet eens lekker eten. Hart is lekker, maar moeilijk. Hart is lekker. Liefde makkelijk, maar niet lekker. Dit is the problem. Setiap hari kita harus bakar itu daging kita, ya toh? Elke dag moeten we onze vlees opofferen. Harga diri kita. Onze trots. Nggak mau ada Sian di sana. Ach, ik wil daar niet heen. Daar Ya is dibayarin Sjaan. juga nggak mau. Zelfs als ik betaald word, wil ik daar niet heen. Bodoh kan? Dat is toch dom? Saya mah dipanggil Sian, Paul kesini ya, mau traktir di Demur. Siap. Als Sjaan mij opbelt en ze vraagt, hey, kom hier even. Ik betaal wel, ik trakteer wel voor je. Ik zeg, ja zeker, kom ik. Di sana ada orang yang tidak saya sukai. Daar zit iemand die ik niet mag. Saya datang apa tidak? Kom ik wel of niet? Tetap datang. Ik zou zeker komen. Nggak tahu malu. Nggak Geen tahu? schaamte. Nggak tahu malu. Saya bilang, saya mau datang kok, orang diundang. Ik zeg, ik wil wel komen, want ik ben uitgenodigd. Gengsi dong, ada musuh saya. Ja, er is toch een vijand van mij daar? Nggak gengsi. Maar toch, Kalau toch dia gengsi, boeit het dia mij suruh niet. pergi. Jangan saya yang pergi. Saya mah diundang sama Sian, mau ditraktir makan. Als het erg boeiend is als Ja. mijn vijand daar is of niet, dan mag hij weggaan. Ik kom zeker wel voor gratis eten. Kalau kita biasa sangkal diri, ego, harga diri. Want wij zijn gewend om onze vlees, onze trots
onze ego op te offeren. Hidup itu jadi lebih mudah. Dus onze levens worden steeds makkelijker. Itulah sebabnya Tuhan ajarkan kita untuk mempersembahkan korban bakaran. En daarom leert God ons om op te offeren. Yang dibakar adalah daging. Wat opgeofferd wordt is vlees. Ya, mengapa tidak boleh lemak? Waarom? Mengapa kita nggak boleh makan lemak? Waarom niet vet? Waarom mogen wij geen vet eten? Lemak babi enak, lemak domba enak, saya paling doyan tuh. Varkensvet is lekker, lamsvet Tapi is mengapa lekker. Tuhan nggak boleh kita makan lemak? Maar waarom mogen wij dat niet eten? Karena yang enak-enak itu punya Want Tuhan. alle lekkere is van God. Yang harum-harum itu punya Tuhan, bukan punya kita. Wat heerlijk ruikt, dat is van God. Nanti kita ke sana. Dus later gaan we daar meer op Yang in. enak-enak punya Tuhan, yang harum-harum punya Tuhan. Wat lekker en heerlijk ruikt is van God. Ingat-ingat ya. Onthoud dat Yang maar. enak-enak dan yang harum-harum itu punya Tuhan. Alles wat lekker en heerlijk ruikt is van God. Kalau kamu mengerti ini, Als je hidupmu dit akan begrijpt, bahagia. je leven zal veel gelukkiger worden. Kemudian dari seorang Abraham, jadilah Musa, dia bikin di dalam kemah. Dus van Abraham werd Mozes en hij maakte een hele grote tent. Oh, sebentar ya tadi. Akhirnya mereka kemudian membangun sebuah bait suci. En later bouwden ze een tempel. Ya, mereka bikin bait suci yang megah, yang besar. Ze bouwen een heilige tempel die groot is. Mereka bangun bait suci yang megah dan besar. Dan bait suci itu kemudian dihancurkan. En deze heilige tempel werd dus vernietigd. Kalau bukan izin Tuhan, bait suci tidak akan dihancurkan. Als het niet met Gods toestemming is, zou het nooit vernietigd worden. 2 kali orang Israel bikin bait suci. 2 kali Tuhan izinkan dihancurkan. 2 keer hebben de Israëlieten een tempel opgebouwd. En 2 keer met Gods toestemming werd het vernietigd. Lalu saya tanya sama dosen saya, orang Yahudi, profesor saya. En toen vroeg ik aan mijn docent in Israël, Seorang rabai Yahudi, een Joodse rabbij, kamu pengen bikin bait suci yang ketiga enggak? zou je nog een tempel willen bouwen? Ya asik juga ya punya bait suci yang ketiga ya. En hij zei toen, ja, klinkt wel leuk eigenlijk, nog een tempel. Tapi dia bilang, Tuhan sudah hancurkan bait suci kami 2 kali. Maar toen zei hij, maar God heeft onze tempel 2 keer laten vernietigen. Artinya Tuhan tidak ingin kami membuat yang ketiga. Dat betekent dat God niet wil dat wij een derde gaan maken. Apa yang saya bicara ini Waar ik het nu over heb, ada di dalam tulisan mereka sendiri, dalam Kabat. staat geschreven in hun eigen Ya, Anda tekst. bisa di internet Anda bisa cari kabat.org. Dat kunnen jullie online opzoeken op gabat.org. Why haven't Jews rebuilt the temple yet? Waarom hebben de Joden nog geen nieuwe tempel gebouwd? Ya, ada yang unik. Ya, lihat. Maimonides berkata bahwa bait suci akan dibangun oleh Mesias. Maimonides zei dat de tempel zal gebouwd worden door Messias. Jadi bukan oleh orang biasa, harus Mesias. Dus niet door een gewone mens, maar de Messias. Yesus di dalam Yohanes 2 berkata, runtuhkan, robohkan bait suci ini, dalam 3 hari aku akan membangunnya. Jezus zei, laat deze tempel neerstorten en 3 dagen zal ik het zelf Apa yang opbouwen. dibangun? En wat werd er toen gebouwd? Apakah bangunan? Werd er een gebouw Apa yang gebouwd? dimaksud Yesus? Wat bedoelde hij dan? Tubuhnya sendiri ya. Hij bedoelt je eigen lichaam. Dan Maimonides, seorang rabai yang terkenal dan diakui oleh seluruh orang Yahudi, berkata, Mesias akan membangun bait suci. Maimonides, een rabbij die erkend wordt door alle Joden, zei dat de tempel zal gebouwd worden door de Messias. Tapi ada pendapat lain, Maar nah er is ook ini een- yang sangat hebat. Maar er is ook een andere mening. Yang paling atas ya. De bovenste Ada zegt, opini lain di zaman mesianik bahwa bait suci akan turun dari sorga sendiri. er is een mening dat de tempel
zal hier komen vanuit de hemel. Ini uniknya nih. Di dalam Wahyu 11 ayat 9, In Openbaring 11 vers 9, 19 ini. vers 19. En de tempel Gods die in de hemel is, ging open en de ark van zijn verbond werd zichtbaar in zijn tempel. En er kwamen bliksemstralen en stemmen en donderslagen en aardbeving en zware hagel. Dezelfde opinie ya met de Jordans. The temple and the ark is in the hemel. Lalu turun ke bumi. En het ging naar beneden hier op aarde. Tetapi yang pertama tadi juga sama dengan Alkitab kita. Runtuhkan bait suci ini dalam 3 hari. Mesias akan membangunnya. En het staat hetzelfde zoals er in onze Bijbel staat. Laat deze tempel neerstorten en de Messias zal het weer opbouwen in 3 dagen. Sama ya, persis ya. Lalu apa yang dimaksud? En dus wat wordt hiermee bedoeld? Ya, oke, kita cepat saja karena sudah kelamaan. Loh, mana deh? Hilang ini. Loh. Nah, Het Jodendom en het Christendom zijn het erover eens. Je lichaam is een tempel. Je geest is een priester. Je verlangens zijn brandoffers aan God. ya, amin. Amin. Tubuh kita ini bait suci. Ya. Pikiran kita ini adalah imamnya. Lalu kedagingan kita, ego kita, harga diri kita adalah korban bakarannya. Jadi siapa di sini masih suka harga dirinya mahal sekali atau masih suka mengumbar hawa nafsunya? Dus wie vindt het hier nog leuk om trots te zijn op zichzelf? Maka Om mee te doen aan hun lust, aan hun wil. kamu bukan bait suci. Want dan ben je geen tempel. Ya. Firman Tuhan berkata, apa? Tubuh kita adalah bait suci dan roh Allah ada di dalam kita. 1 Korintiërs 6 vers 19 staat er dat uw lichaam een tempel is van de Kalau Heilige Geest. Roh Kudus ada di dalam kita, Als de Heilige Geest in ons zit, maka dia akan menuntun kita setiap langkah kita. dan zal Hij onze weg leiden. Dia akan mengingatkan kita, mengajar kita, dan akan membuat kita selalu bersuka cita. En Hij zal ons aanleren om altijd gelukkig te zijn. Kalau orang Yahudi bilang simcha Elohim, sukacita dari sorga, sukacita dari Tuhan. Als de Joden zeggen geluk vanuit de hemel. Ya, hati yang gembira adalah obat yang manjur. Ya, Een gelukkige hart is een medicijn. ya Esther, the gelukkige hart is een medicine. Makanya kalau orang lagi susah nyanyi yang banyak. Dus als er iemand is die het moeilijk heeft, zij moeten zingen. Bilang Jehovah Jireh, nyanyi Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Als ze het moeilijk hebben, gaan ze zingen Jehovah Jireh. Hari ini kamu nggak punya uang, percaya saya Tuhan sediakan, Tuhan cukupkan yang kamu perlu. Als je vandaag geen geld hebt, geloof mij maar, God zal het voor je voorzien. Ya, amin. Kamu sakit, Tuhan sembuhkan. Als je ziek bent, Hij zal je helen. Syaratnya hatimu harus gembira dulu. Maar je hart moet eerst gelukkig worden. Kalau hatimu susah, tambah sakit. Als je hart het moeilijk heeft, dan word je alleen maar zieker. Ingat-ingat, tubuh kita bait suci. Onthoud het maar, onze lichaam is een Roh tempel. Kudus ada di sini. Onze Heilige Geest zit in ons. Hiduplah di dalam kekudusan. Leef in heiligheid. Hiduplah dalam kemurnian hati kita. En leef in het pure van onze hart. Jaga Roh Kudus tetap ada di hidup kita. Hou het Heilige Geest in onze levens. Dan selalu bersukacita karena ada simcha Elohim, ada sukacita surga. En wees altijd gelukkig, omdat er geluk is vanuit de hemel. Yang suka bersungut-sungut, Wie het leuk Stop. vindt om te klagen, stop maar. kamu sedang mengusir Tuhan dari hidupmu. Je bent God aan het wegjagen uit jouw leven. Bilang, thank you Jesus. Zeg maar, dank je Jezus. Jesus,
Jezus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. What do you? It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Kalau hidupmu penuh dengan Roh Kudus, orang boleh benci kamu, orang boleh fitnah kamu, katakan hal yang tidak baik tentang kamu. Als je leven vol zit met het Heilige Geest, het maakt niet uit wanneer iemand je vervloekt, je beledigt, vernedert, aan de kant schuift. Er is beter zonder jij. Ja, lebih baik gak ada kamu. Het is beter zonder, als je er niet was. Tutup kuping. Dan moet je je oren dichtknopen. Aku bersama dengan Roh Kudus. Ik ben samen met de Heilige Geest. Ada sukacita. Er is geluk in mijn hart. Ah, kamu cici, pergi sana. Ach, je bent vies, ga maar weg. Kamu sakit jiwa, pergi sana. Je hebt een mentale stoornis, ga maar weg. Kamu miskin, gak punya uang, pergi sana. Je hebt geen armen, ga maar weg. Ah, kamu ini pendosa, pergi sana. Oh, je pleegt maar zonde, ga maar weg. Tapi Roh Kudus ada di dalam kita. Maar de Heilige Geest zit in ons. Selalu ada simcha Elohim. Er is altijd geluk vanuit de hemel. Selalu ada sukacita dari sorga. Er is geluk vanuit de hemel. Ada ucapan syukur. Er is dankbaarheid. Yang kita butuhkan hanya Tuhan Yesus Wat wij hadir. nodig hebben is alleen Gods Jezus aanwezigheid in onze leven. Lakukan setiap hari. Doe het elke dag. Praktek ya Minggus Laten we ya. even in praktijk brengen. 40 hari, 40 40 hari dagen. praktek. Jangan ngomong negatif di mulutmu. Laten we het in praktijk brengen. 40 dagen zonder te klagen. Buktikan saya ngomong ya. En bewijs mij. Jangan ngomong negatif satu kata pun. Geen negatieve woord. Nanti ada perubahan besar dalam hidupmu. Er komt een grote verandering in jouw leven. Jangan khawatir, saya tahu yang saya ajarkan, saya sudah praktek. Ik weet wat ik aan het leren ben. Saya ajari Wisely, Miracle, Anna praktek setiap Ik heb het hari. zelf in praktijk gezet en ik Kami leer mijn lakukan di kinderen en rumah. mijn vrouw aan elke dag. Setiap malam kita bilang Jehovah Jireh, kita nggak punya uang, yang Jehovah Jireh, apalagi kita bekas asilum ya. We hebben geen geld, we zijn asielzoekers. Maar toch elke avond bidden wij Jehovah Jireh. Hari ini kami keliling dunia. En vandaag reizen we door de hele Ya. wereld. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. rekeningnya 0. Dus de rekening is 0. Jehovah Jireh, Jehovah Jireh. Tuhan sediakan yang kami perlukan. God voorziet wat wij nodig hebben. Tuhan cukupkan. God maakt het genoeg Kita voor punya ons. proyek pelayanan yang puluhan ribu euro. We hebben een project om God te bedienen die veel miljoenen euro's waard is. Barang-barang di rumah kami mah tweede hand semua. Maar de spullen in ons huis allemaal tweedehands. Kita nggak pernah beli barang baru kecuali baju. Wij kopen nooit nieuwe spullen, alleen kleren. Tapi Tuhan cukupkan, bahkan untuk pelayanan hari ini pun semua Tuhan cukupkan. Maar toch voorziet Ja. God dat het genoeg is. Puji sama dengan kami semua. Api mana ya? Haleluya. Thank you Jesus. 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 Thank you Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Na 40 dagen probeer 3 maanden. Na 3 maanden probeer 1 jaar. En alles waar je voor bidt zal gebeuren. Saya tidak mengajarkan teologi kemakmuran ya. Saya tidak suka teologi kemakmuran. Ik leer niet de theologie van rijkdom. Tapi saya mengajarkan kepada Anda untuk punya hati yang positif
Simha Elohim, sukacita surgawi. Maar ik leer je om een positieve hart te hebben. Om een hart te hebben die het geluk vanuit de hemel bezit. Apa masalahmu pergi? Maar gaan je problemen dan weg? 1 tahun kamu bersukacita, masalahmu tidak pergi. 1 jaar, Haleluya. ook als je gelukkig bent, gaat het niet zomaar weg. Wah, ya. Masalah tetap ada. De problemen blijven Yang wel. beda apanya tadi? Maar wat is het verschil? Ja, maar hoger dan onze hart. Yang beda apanya? De muskel van onze spieren, ya. Masalah tetap ada, jangan khawatir. De problemen gaan niet zomaar Papi. weg. Maak daar geen zorgen over. Muskel, de geestelijke muskel, ya. Maar je wordt sterker geestelijk. Ya, itu yang penting. En dat is wat belangrijk Ya, is. lebih penting daripada masalah pergi. Het is belangrijker dan dat je problemen Ingat-ingat ya, weggaan. ingat-ingat saya ngomong. Onthoud wat 2 ik heb te kali zeggen. badai datang kepada murid-murid Yesus, lalu Tuhan tengking. 2 keer kwamen de storm naar de leerlingen van Jezus. En 2 keer heeft hij ze weggestuurd. Tuhan Yesus marah. Jezus werd boos. Di mana imanmu? Waar is jouw geloof? Tetapi orang Israel 40 tahun berjalan di dalam badai. Maar de Israëlieten liepen 40 jaar door stormen heen. Badai membuatmu kuat. En deze stormen maken je sterker. Jangan tengking itu badai. Dus trap die niet weg. Bilang thank you Jesus. Pedang Yesus in the storm. Ya, bilang terima kasih di tengah badai. Zeg. Kamu akan kuat, kamu akan makin hebat, makin kokoh. Wees dankbaar in het midden van de storm, want je wordt alleen maar sterker. Dan tiba-tiba kamu rasakan hadirat sorga. En ineens voel je de aanwezigheid van de hemel. Thank you Jesus. Jesus, Jesus, thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Oh, thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Forever I will praise your name. Oh, okay. Oke. Kita mau kolektor dulu. Oke, kita akan memberikan kolekte kita kepada untuk pekerjaan Tuhan di tempat ini. We zullen collectes geven voor de werk van God. Oke, berdoa dulu ya. Berdoa dulu. Oke. Ya, kita akan menyanyikan lagu Hati yang Bergembira ya.
Hati yang gembira adalah obat, seperti obat hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira Tuhan senang. Sekali lagi ya. Hati yang gembira adalah obat, seperti obat hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira Tuhan senang. Sekali lagi, hati yang gembira. Hati yang gembira adalah obat, seperti obat hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira Tuhan senang. Hati yang Gembira adalah obat, seperti obat hati yang senang. Tapi semangat yang patah keringkan tulang. Hati yang gembira Tuhan senang. Haleluya. Luar biasa. Amin. Pengumuman? Ya. Namens Hagios International Zutphen willen wij Bapak Paul bedanken voor de hele mooie godswoord. Mogen God uw gezin zegenen, uw werk en ook, Amen, amen. En de dienst is over 2 weken, over 2 augustus. Hier natuurlijk bij de Nutsgebouw of misschien in de grote zaal. Wij hopen dat meer mensen zouden komen, meer stoelen gevuld mag worden. En dat geloof ik. Maar ik heb ook nog een hele leuke mededeling, want Paul is vorige week naar Israël geweest, is niks voor niks natuurlijk. Hij had zijn diploma opgehaald, dus ja toch? Dat is heel leuk. Dus we gaan ook voor hem zingen. Ja toch? Ja. Ja. Welke liedje? Oh ja, Bumi akan berlalu. Ja, itu. Oké. We gaan voor hem zingen, voor hem bedoel ik. Ja, leuk. En na de dienst is een liefdesmaaltijd, dus niet gelijk naar huis. We gaan met z'n allen genieten. Biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi. Tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji, semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Biar bumi akan berlalu, biar bulan tak bercahaya lagi, biar langit akan bergoncang, matahari tak bersinar lagi. Tetapi Tuhan Yesusku tak pernah ingkar janji, semua yang difirmankannya pasti akan digenapi. Saya cinta Yesus.
Ik studie in Haifa University. Haifa Universiteit. Ja, 3 jaar, ja. 3 jaar geleden. Nee, 3 jaar geleden. Voor de oorlog. Voor de oorlog 7 oktober 2023. Ja, dan, ja, 3 jaar geleden, ja. Ja, voor de oorlog. Dan, ik studie over de Joods geschiedenis en Joods traditie, cultuur van de Joods en Talmud, de boeken van de Joods, Talmud, Torah, Tanakh, etc. Ja. Ja, Midrash, Mishnah, dan ja is goed ja. En dan kan ik meer verstaan over de Bijbel met de Joods perspectief. Ja. Maar ik ben niet Joods, ik ben Chinees. En de Nederlands burgerschap. Nee, sorry, no. Ya, kita nggak perlu jadi orang Yahudi. Maar wij zijn niet Joods. Ja, Benjamin is Joods, maar de vader van Ben is Joods, maar ik ben niet Joods. Maar wij begrijpen over de Joodse traditie, cultuur is beter. Ja, ja dan kunnen wij meer begrijpen, meer verstanden. Ja, over de perspectief van de Joods. Waarom die, waarom dat. Ja, dat is goed ja. Oké, wij zijn klaar met onze dienst vandaag. Bedankt, Kathy en liedje, the last nummer van Kathy. Je voorbereid of niet? Die andere nummer. Ja? Ja? Oké, goed. Then we receive the blessing from God. Oh, ja, oké. Oké. Nee, en nummer. Oké, Kathy, en nummer. Doe maar. We hebben lekker eten, Kathy. Ja, bang niet voor. We hebben lekker eten. Blijf positief. Kom maar Heer, ik wil bij jou. Kom maar Heer, ik blijf je trouw. Kun je dat? Gaat dat lukken? Ik wil bij jou. Kom maar Heer, ik wil bij jou. Kom maar Heer, ik blijf je trouw. Kom maar Heer, kom dicht bij mij. Maak me blij, maak me vrij. Zonder jou kan ik niet meer. Zonder jou doet het leven zeer. Zonder jou niet is leven saai. Zonder jou
niet meer zo vrij. Kom maar hier, ik wil bij jou. Kom maar hier, ik blijf je trouw. Kom maar hier, kom dicht bij mij. Maak me blij, maak me vrij. Samen kunnen wij het leven aan. Samen gaan wij er tegenaan. Samen zijn wij sterk en vrij. Samen zijn, dat maakt ons blij. Kom maar hier, ik wil bij jou. Kom maar hier, ik blijf je trouw. Kom maar hier, kom dicht bij mij. Maak me blij, maak me vrij. Mensen komen, mensen gaan. Mensen die we niet verstaan. Mensen lopen op ons pad. Mensen zijn er altijd zat. Kom maar hier, ik wil bij jou. Kom maar hier, ik blijf je trouw. Kom maar hier, kom dicht bij mij. Maak me blij, maak me vrij. Maak me blij, maak me vrij. Maak me blij, maak me vrij. God zegent je en beschermt je. God schijnt zijn gezicht aan je en geeft je zijn barmhartigheid en genade. En de Heer Jezus laat zijn gezicht zien aan je en geeft je vrede in de naam van Jezus. Amen. Happy day, happy day. Happy day. Ja. Bisa semuanya. Bes, ya bes. Happy, happy. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When he was. When Jesus washed. He was my sins away. Oh, happy day. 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 When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When he was. When Jesus was. My sins away. Oh, happy day. He taught He taught me how to watch and pray. Watch and pray. He taught me how. He taught me how. To live rejoicing every day. Every day. Oh, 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 happy day. Oh, happy day. Happy day. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When Jesus was. When he was. When Jesus was. He was my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. He taught me how to watch and pray. Watch and pray. Oh,
Calvary Day. Oh, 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 happy day. Oh, happy day. happy day. When Jesus walked. When Jesus walked. Yes, when he walked. When Jesus walked. Yes, Jesus walked. When Jesus He walked. washed my sins away. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day. Oh, happy day.